Welcome, STEENBOK mensen. Welcome. Het is de Energy Vibration Lezing voor de STEENBOK mensen. Sagittarius, STEENBOK, kopsmensen. Dus word voorzichtig. Dit is voor de new year dat je bent. Nou aan het begonnen. Je behind de jaar daarvoor. En nou begint je met een new year. Dus lezing is voor de mensen dat is geboren 21 december tot en met 27 december 2020. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, positive alignment of energy. Als jullie weten, als je begint 24 december, je werk, this is december, January, February, zo werk je tot je komt terug naar hier naartoe. Dus alle de energies dat is hier verplaatsen vanaf 21 tot en met 27 december affect you. So it says it's accumulation and a cycle, okay? Dus alles dat affect you. Iedereen krijgt hetzelfde energies, maar in verschillende maanden, oké? Dus als je bent hier, dan Januari, December, January, February, zo werkt je en je komt terug. Dus je weet wanneer en wat gebeurt in je leven en hoe dat in de toekomst uitziet voor jou, oké? Het is een positive alignment of energies, dames en heren. Het is een situatie waar je ziet dat mensen oplossing komt, conflicts is over, jullie krijgen nieuwe stad en dat soort dingen vooruit gaan. En je eindigt die jaar on a powerful note waar je heeft de energie van commitment en een nieuw start komt op voor heel veel van jullie. Sommige van jullie kunnen gevraagd en te gaan trouwen, oké? Nou, we gaan even bekijken de lezing van 21 december. Nou, hier we zijn 21 december. Heel veel van jullie, als je have problemen om fertility, je wordt dat wordt in balance gebracht, dus verwacht zwangerschap in dit jaar. Dus als je het was moeilijk voor jou zwanger te worden, verwacht dat gaat even lukken dit jaar. Dan zien wij de energie van sommige van jullie have some sort of a problem, issues met je kinderen. Sommige van jullie gaat issues, emotional situatie met je moeder en je oma even bijwerken en wegzetten. Het is een jaar van materialistic stabiel. En die gaat echt achterkomen dat een jonge ramlier of boodschapper person heeft heel veel gestolen op jouw naam. En de waarheid is nou even boven water. Mensen hebben gezien dat deze fire sign person en zijn kinderen en zijn moeder hebben heel veel geld genomen op naam van jou, oké? Dus mens is nou van op de hoogte en is nou heel veel begint te zien dat sommige van jullie komen achter misschien. Sommige van jullie is niet, je weet niet wie deze persoon is en hoe deze persoon is aan je informatie krijgen, maar ze realiseren dat deze persoon heeft je informatie gebruikt en heeft geprofiteerd en heeft heel veel genomen in naam van je naam. En ik zie dat mensen, deze persoon wordt echt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Heel veel van jullie gaat je emotionele situatie veranderen. Je werk aan een emotionele situatie dat je heeft jaren vastgehouden tegen je moeder of tegen je oma.
of tegen een zus of tegen een broer, maar je gaat deze emotional issues, probleem en situatie wegwerken in this year. Dus heel veel van jullie gaat even realiseren ook dat je kind was op school gepest of de vriend van je kinderen heeft heel veel van je kind gestolen. Dat is heel veel van deze situatie, want je gaat even realiseren dat heel veel van deze situatie boven water komen, maar je gaat langzamer ze verwerken. Nou, wat je gaat hier even zien is die energie van 23. De energie van 23 heeft mee te maken met gestres en tef en gestres. Oké, dus sommige van jullie kom achter dat een jong ramlige boodschapperson heeft heel veel genomen op naam van je naam. En deze persoon wordt kapot voor de daden wat ze hebben gedaan. Heel veel van jullie, je balance uit je emotional situatie en je gaat vooruit gaan in je leven. Materialistic wealth komt terug voor jou. En balance, materialistic balance, geld. Kom goed, je zaken ook komen best wel goed uit. En mens gaat dat best wel zien. Dus jullie hebben 3, de keizerinnen. Heel veel situaties worden opgelost met je moeder in dit jaar. De energie van de keizerinnen. En het is een jaar waar je balanceert some sort of an issue. Dat is gespeeld. Dat is around jou. Dus je hebt gewoon 3. Het is over je materialistic stability. Je komt achter heel veel situaties waar mensen heel je informatie verbruiken. En mens is van op de hoogte over wat is gebeurd. Dan, dus je hebt financial stability in this year. Als we gaan bekijken de mensen dat is geboren 22 december. Het is een jaar waar je brengt balance door je emotie. Het is een jaar waar mensen is aan het verwerken van de emotional situatie, de emotional issues, problemen dat je heeft onder de tapijt gestapt. Je haalt het uit en je gaat daar oog op oog bekijken en een resolutie hier gaan brengen. En dat is best wel positive alignment of energy. Dus dit is best wel goed, omdat wat zien wij hier is dat sommige van jullie was gewoon emotionally imbalanced. En in dit komende jaar, je gaat even alle de problemen, de issues, de problemen dat je heeft gehad, en je houdt vast, je bring some sort of a resolution here and balance here. This transition, and it's a zeer positive transition. It is a transition waar je los. This year is a year of oplossing. Okay, this is a year van oplossing. En je oplost je emotional issues van de verleden. En je brengt balance in je leven. En dat is good. Balance is number 14. Dus je hebt 14. 5, 8, 14 en 17. 5, 8, 14 en 17. En dit is best wel een zeer positive energy, omdat je work on yourself. En als je bekijkt de energy in this year, iedereen werkt on zichzelf, oké? Omdat misschien is de lockdown, dus iedereen begint te bekijken en work on zichzelf. We gaan even kijken, de mensen dat is geboren 23 december. Dus gefaciliteerd aan iedereen. De energie van de trein is vooruit gaan, express. Dus je ziet express en is de trein. This is de vergelijking van de victorious en successful, de zegwagen. De zegwagen. En this is a powerful energy. En wat zien je is dat je verwerkt en verandert some sort of emotional problemen, issues that was created in your world. En je bent daar overkomen, dat situatie. En ik zie dat sommige van jullie gaan even op zoek
naar emotional balance tussen u en jouw moeder. En sommigen van jullie krijgen een nieuwe start. De eind van de conflicts en de competitie. En je krijgt een nieuwe start. Maar ook dat je krijgt long-term stability. Oké? En dat is zeer, zeer powerful. The long-term stability. The stability you regain balance in je leven. Oké, dus het is positief vanwege doordat je gaat vooruit gaan in het leven, maar op een positieve manier. Oké, je bent op zoek naar verandering in je leven. Sommige van jullie kunnen zwanger raken in dit jaar, dus als je bent niet van zwanger raken, wees voorzichtig, omdat sommige van jullie wordt zwanger geraakt in dit jaar. Is een fruitful year voor jullie. Dat betekent als je begint een ondernemen, een zaak, het gaat goed lopen. Balance come in your world, stability come in your world, long-term stability, dat je kan best wel je kinderen steunen in de toekomst, snap je? Dus het is positief, want heel veel van jullie hebben heel veel meegemaakt met u en je kinderen, u en je long-term stability voor je kinderen, voor jezelf. En now, this year is the year dat je gaat echt je gaat echt vooruit gaan met alles. Dat krijgt een nieuwe start. Is zoiets als je creëert nieuwe kansen, nieuwe doorzettings voor morgen om jou in de positieve en de juiste richting te sturen in een krachtige manier. En dat is goed. Hier heb je de energie van de anker. En het is goed voor sommige van jullie dames of mensen in de onderneming om een ketting te kopen met dit anker, omdat wat het doet, ik hou je balance, dat je voelt niet zoiets als je bent in de waarde of in de look, oké? This is een goed energie voor dames aan de ketting te gaan dragen, especially dames dat is ondernemers. En ondernemers is goed te dragen een van deze aan je ketting, omdat dat brengt je balans in je leven. Overkom obstacles, vooruitgaan, doorzetten voor morgen is de jaar voor jullie mensen voor 23 december. En een krachtige positive alignment of energy gefaciliteerd. En de conflicts en de competitie dat was around you is now behind you. Je neemt je empower terug, gefaciliteerd. De terrein is 7 en this is long-term stability and it is 35 is 8 infinity. This is ook een goede zaak overseas. This is ook betekent als je wil een zaak gaan opzetten is het ja, ga daarvoor. Dan gaan we even kijken aan de mensen dat is geboren 24 december, gefaciliteerd met je verjaardag. Het is een year van de oracle. De year van de oracle is dat je wijsheid en knowledge. Some sort of a positive communicatie tussen u en je moeder. En dit is best wel goed. Some sort of a conflicting issue met je kinderen of met je kind of met je moeder. Een oplossing komt. De ogenprinses is de energie van je geestelijke gids en boekenleider. Dat gaat jullie boekenleiden door this year. En breng je long-term stability. Maar ook breng je winsten en je droom in vervulling. Now, sommige van jullie, whatever conflicts it is, je overkomt deze conflicts en je winsten en dromen komen te vervullen vanwege doordat er was mensen dat staan tussen u en wat het is dat je wil, dat creëert problemen voor jou. En now, ik zie some sort of a balance and resolution dat gaat binnenkomen voor jou. En dit is krachtig.
Dus het is een krachtig alignment of energy. Some sort of a positive news that komt binnen voor jullie. And it is so it says jullie beginnen to connect via yoga of via meditation. Met je geestelijke gidsen, met je ogen bewustheid. En dat gaat je helpen om jou te connect met je geestelijke gids. En dat geeft je aan je wisdom en knowledge. Dus als je bent een creative person en dat soort of ding, zo kom je creativity binnen. Oké? Sommige mensen kennen gewoon even zitten, niksen en dan kom je op met brilliant ideeën. En dat is wat gaat gebeuren voor jullie in dit jaar. En dat is karakter. Dus je hebt de energie van 2, 5, 4 en 13. 2, 5, 4 en 13. And the energy is that sommige van jullie, some sort of a conflict met een kind is now over. And this year resolve je alle de conflicts, issue en problemen. Omdat je krijgt aan je wisdom en knowledge, hoe moet je daar manoeuvre. En dit is best wel goed. Alrighty, dan we gaan even verder. We kijken de mensen dat is geboren 25, gefeliciteerd. Prettige feestdagen. Geweldig. Oké, dus mensen dat is geboren 25 december. There is some sort of a conflict. Now, there was heel veel conflicts. En daar komen heel veel conflicts en competitie. Maar laat het. Een mens is een mens. However deze mens komt op. Maar laat maar los. Vanwege door dat je bent beschermd door door je ouders of je bent beschermd door mensen in de macht. Je bent beschermd door mensen in de overheid. Als je bekijker is zo het zegt, je bent onder inzicht van mensen in de overheid of authority. En ze beschermt je. Nou, dit is ook beschermd van je geestelijke gids. Je bent geboren op 25 december. Maar het is kerstmisdag. Maar eigenlijk is 23 december was de geboorte van Christus. Maar ook als je bent geboren op deze dag, omdat dit is de dag dat ze hebben opgegeven, is zo het says, je wordt zo beschermd. Als één ding, er is iemand bam. Oké? Dus het is zo het says, jullie hoeven niks voor te zorgen. Sommige van jullie horen soms soort van informatie van een scorpion en een andere plaats, soms soort van verdriet. Verdriet voor een scorpion in een andere plaats komt op. En je moet innerlijke kracht hebben om deze persoon te beschermen. Soms soort van verdriet voor deze persoon. Some sort of a verdriet komt op voor deze persoon en je moet deze persoon helpen door de verdriet te verwerken. Dus conflicts. En wat zie ik hier en wat realiseer ik is dat whatever the conflicts and the situatie is, there is some sort of a grote beoordelen dat gebeurt. Oké, en nou mens is van op de hoogte wat is gebeurd en hoe deze mensen hebben creëerd heel veel problemen en issues. En nou je heeft de kracht. Dus zoals je vindt de kracht om echt de conflicts even naar een eind te brengen. Echt de conflicts om some sort of issue en problemen even in staat te brengen. Je wensen en je droom is in vervullen. En nou realiseer je wat is gebeurd. Oké, en dat is best wel goed. Nou, we gaan even verder kijken. De mensen dat is geboren 26 december, dus is best wel goed. De energie van 26 december heeft mee te maken met de calling. Dus als je realiseert,
heel veel mensen hebben mee te maken met a higher source of energy. Het is zoals je Engels en het heet onbewustheid begint je wakker te worden. Het is zoals wakker worden. Daar is meer tussen de even en de ogen berustheid en de lage berustheid. Oké, dus het kan even en helm. Maar het is een soort of frequency, energy. En het is zoals die laat je wakker worden. Dus als je realiseert, de mensen van 24, 25 en juli op 26, het is een jaar van word wakker. Daar is meer hier, daar is meer achter de sluizen, daar is meer hier. Ga even op zoek, daar is meer. Sommige van jullie is verdriet dat je kan niet met je vrienden, je familie, verdriet. Maar ik zie het is als if sommige van jullie je wenst dat je droom is in vervullen, maar toch kan je niet de dingen kan pakken, weet je. Some sort of a good news komt voor jullie dat is geboren 26 december. Goed nieuws komt. Ik zie some sort of a positive news komt naar jou naartoe over een nieuwe huis. Dus als sommige van jullie willen een huis verkopen of een nieuwe huis. Some sort of informatie is hier over een nieuwe huis en een nieuwe contract dat wordt voor jullie dat is geboren. 26, some sort of a situatie. Now, sommige van jullie hebben verdriet, je mist je moeder. There's some sort of an emotional situatie dat je hebt meegemaakt. Moeilijkheid omdat je kan niet reizen. Moeilijkheid omdat je kan niet even naar vrienden en familie. Zeer emotional op tweede kerstdag. En dat is, dat kan ik best wel snappen. Maar het is voor je eigen goed dat de premier van Nederlands aan de slot gezet, echt waar. Als jullie weten precies wat is hier aan het hand en precies wat this virus en dat soort van ding. Jullie zal gewoon blijven doen wat de premier zegt, omdat de premier is van op de hoogte. En ik denk dat mensen zoals mezelf is ook van op de hoogte wat precies met deze virus en deze situatie. Dus ik zal zeggen, ik weet het is moeilijk. Je mist je familie en dat soort van dingen. Er is FaceTime, er is allerlei mogelijkheid om samen met je familie, laat het los van wekens door. Dat je gaat even realiseren, weet je, mensen zijn niet klaar voor, om te weten precies wat this virus is. Mensen zijn echt hier niet klaar voor. En het is niet van ons als channelers te vertellen wat this virus echt is en wat het doet. Ik zie dat onze minister-president probeert ons te beschermen en hij doet zijn best omdat hij is van op de hoogte hoe gevaarlijk deze situatie is. Het is verdrietig, maar toch, ik ging altijd weg, maar ik realiseer, ik moet gewoon blijven zitten voor de next 5 jaar van wekens doordat dit wordt opgelost over 5 jaar. Dat wij kunnen nieuw gaan doen en de wereld zal niet hetzelfde. Dus mensen dat is geboren 26, hou vast, hou tijd en bel gewoon open je hart, bel iemand, zit niet alleen, dat is niet goed. Ik wens je heel veel succes. Dus we hebben 2, 5 en 3. 2, 5 en 3. Als deze zijn je ongelukkige nummer, niet doen. Oké? Dus als deze nummer is ongelukkig voor jou, niet doen. Het is alleen een gelukkige nummer. Nou, we gaan even kijken. De mensen dat is geboren 27 december. Nou, dames en heren. Oké. You hit the jackpot. Oké, dus. Dames en heren, dat is geboren 27
December, het is een nieuw jaar om een nieuwe start voor jezelf. Het is een jaar als je wil een ondernemer worden, het is de jaar om te doen. Wat heel veel mensen is niet van op de hoogte is dat met deze shutdown, of deze lockdown, however je noemt het, geef je tijd om even te bekijken. Weet je bent altijd op YouTube, je bent altijd op je telefoon. Dat is wanneer je ziet de gaat in de lucht. En daar ga je pakken. Dat is een goed jaar voor ondernemers. Een goed jaar ook voor mensen wordt gevraagd en te gaan trouwen. Een goed jaar voor samen te gaan wonen. Dus als jullie was jaren apart, je gaat even realiseren, het is beter dat we geven een huis op en we gaan samen intrekken onder hetzelfde dak. Het is ook een nieuwe jaar dat kinderen komen terug naar huis. Het is veel beter. Dames en heren, ik weet dat je wil de privacy en de rust en dat soort dingen. Maar het gaat over family. En het gaat ook over, de meer mensen in een huis is de meer last je te betalen. Oké, dus als iets gebeurt met een van de ouders en de kind werken, minder lasten omdat jullie kunnen delen. Totdat deze situatie en deze virus en deze situatie is opgelost. Het is goed om te delen. Dus als je kind belt op en zegt, ja ma, pa, mag ik terug naar huis? Het is goed omdat dat gaat even beter financial stability. Een nieuw contract wordt opgezet. Een nieuw huis, als je hebt een huis dat je wil verkopen, het wordt verkocht. Als je wil een huis dat je wil kan kopen, het wordt, als je wil samen kan wonen, ja. Als je wil kan trouwen, ja. Dames en heren, je hoeft niet heel veel mensen te gaan trouwen. Het is gratis bij de gemeentehuis. 1 dag in de week is het gratis bij de gemeentehuis. Als je wil gaan trouwen, je hoeft niet met heel veel mensen, 200 mensen, jezelf en de ambtenaar. Je kan even gaan trouwen zo. Dus ik zie dat heel veel van jullie wordt gevraagd te gaan trouwen. Als je wacht nou, of je doet het nou of niet. Mens gaat even een oplossing hier even gaan doen. Some soort van oplossing en dat is goed. Dus mensen dat is geboren 27 december. Er is krachtig gefaciliteerd. This is so powerful. Geniet hiervan. Geniet hiervan. En ik ga het even zeggen tegen jullie. Ik wens jullie een zeer krachtig jaar. En namaste tot de volgende keer.